EK wielrennen in augustus is de laatste renner toegevoegd, Dylan van Baarle. Hij zal zowel de tijdrit als de wegwedstrijd gaan rijden. Op Wimbledon is Caroline Wozniacki verrassend uitgeschakeld. De nummer 2 van de wereldranglijst moest haar meerdere bekennen in Makarova. Serena Williams kende weinig problemen. Zij rekende in 2 sets af met Victoria Tomova. En middenvelder Fabian Delph is weer onderweg naar Rusland. Hij verliet het WK vanwege de bevalling van zijn vrouw. En vanmorgen vroeg is zijn dochtertje geboren. Hij kan zich dus nu weer met een gerust hart gaan melden bij de Engelse ploeg. Zij spelen zaterdag de kwartfinale tegen Zweden. En daarbij is Björn Kuipers aangesteld als arbiter. Het is voor hem de 4e wedstrijd dit WK. In onze poll een andere kwartfinale, die tussen Brazilië en België. En daarbij zijn de meningen nog verdeeld. Dit was de RTL Sport Update voor vandaag. Morgen ben ik er weer. Fijne avond nog.